Hallo dames en heren en super tof dat jullie kijken naar een gloednieuwe vlog. Mijn naam is Esther Krul. Ik heb echt super veel zin in vandaag. Zo, gordijntje opzij en jullie zien het, ik ben echt net wakker geworden. En mijn keel is niet echt in de beste staat. Maar goed, we gaan er wel gewoon voor. Afzeggen is geen optie. Zo, goedemorgen. We lopen even lekker naar beneden. Want wie is hier al beneden? Dat is Myron. Zo, is het ontbijt allemaal klaar? Ja, goed hè? Oh, nice hoor. Zo, ik had voor de zekerheid even een testje gedaan. Niks aan de hand zoals jullie zien. Geen corona, dus dat is wel fijn. Maar we gaan wel even lekker ontbijten. Oh, eitjes, kaasje, hagelslag, bolletje. Fijn hè? Ja, dit is wel echt heel erg fijn. Oh, echt van die schattige bolletjes ook. Leuk hoor. Minietjes. Ga jij nu elke dag je haar doen? Of altijd zo? Nee, gisteren niet. Oh. Ik vind het wel vet hoor. Ja. Ja, ik vind het wel echt leuk. Ja. Daar kan ik niet meer. Oké, dames en heren, schoentjes aan. We gaan er vandoor. Ik snap niet waarom je een lange broek aan hebt. Hou eens op man, het regent was te hard. Ja, klopt, het regent. Maar ik heb geen zin om de broek aan te doen. Ik heb het gewoon warm. Ja, ik heb het gewoon warm. We gaan er vandoor. Oh, prachtig weer. Ik vind het gewoon echt niet erg, ook die regen. Ik ben er echt wel even blij mee. We hebben ook zoveel hitte gehad de afgelopen tijd. En regen kunnen we wel goed gebruiken. Oi, oi, oi. Lekker hoor. Zijn we dan? Landal Schatberg. Heerlijk. Dames en heren, het is tijd voor een nieuwe meet and greet weekend. En we zijn dit keer echt op een super dikke locatie. En ik ga jullie dan ook zeker weten eventjes meenemen. Ik ga jullie straks de omgeving laten zien. Maar eerst, ik heb de microfoon in handen. En ja, jullie merken het aan mijn stem. Mijn stem, die, ik raak hem steeds meer kwijt. En we zijn nog ineens begonnen. Dus het gaat wel echt heel erg spannend worden hoe dit gaat met de meet and greet. Met mensen gedag zeggen en alles. Want mijn keel is echt niet normaal. Die staat in de fik. Maar goed. De show must go on. Oftewel, de show gaat gewoon door. Ik heb de microfoon in de handen. Er staan fans te wachten. En ik ga iedereen even welkom heten. En dan gaan we straks beginnen met de meet and greet. Myron die zit al klaar met de ruimte. Dus dat wordt hartstikke leuk. Hallo, hallo. Hallo, hallo. Goedemorgen. Hoort iedereen mij hier? Zo, hoorde je dat? Hoort iedereen mij hier? Hallo. Kan iedereen mij horen? Ik zei, kan iedereen mij horen? Hallo, dames en heren. Super tof. Of laat ik het zo doen. Hallo dames en heren, super tof dat jullie kijken naar een goed nieuwe vlog. Mijn naam is Esther Krul en ik ben hier gelukkig samen met jullie. We gaan er een hartstikke leuke dag van maken. Ik wil jullie allemaal van harte welkom heten. We gaan vandaag een meet and greet houden hier. Ik weet niet of jullie het kunnen horen aan mijn stem, maar die gaat een beetje weg. Dus ik ben super enthousiast, maar harder praten van dit gaat niet echt helemaal lukken. Dus mocht ik straks iets proberen te zeggen en het komt er niet helemaal uit, dan weten jullie dat het op een keel komt. Hebben we er zin in? Ja! Oké, dan zie ik jullie straks bij de meet and greet ruimte. Tot zo! Jij! Jij! Ik wou nog even hard zeggen, jij! Zo, ik weet echt niet wat er aan de hand is met mijn keel, maar dat is echt ja, keelpijn. Ja, nou goed, in ieder geval, de ruimte is echt super ziek en je hebt ook een knijtersdikke ruimte hier om trampoline te springen, maar ook een ziek parcoursje om te doen met skates of met een fiets. En dat gaan we dan later ook vandaag even doen. Dus blijf vooral hangen bij de vlog, want dit wordt echt super tof. Kijk, je hebt hier een portal en deze portal gaat naar een andere dimensie. Die gaat namelijk naar het trampolinepark dimensie. Dus hier heb je een trampoline, level 1. Je hebt hier echt super tof in Mario stijl hebben ze dat gedaan hier. 1, 2. Hey! Ja, dit is echt super vet. Kijk hoe dit eruit ziet. Echt heel erg dik. En als ik dan hier eventjes heen ga. Zo, dat kwam er bijna niet meer uit. Moet je kijken hoe dit eruit ziet, hé. Wat? Dit is wel echt een vet parcours. Dus daar staan BMX fietsen. En die BMX fietsen gaan we sowieso vandaag meenemen op deze baan. Ja, dit is echt gruwelijk hoor. Ja, met een step kan het ook trouwens. Je kan kiezen, een step of een fiets. Dus blijf vooral hangen bij deze vlog. Marvin en ik gaan nu eventjes een meet greet doen. En dan hoop ik dat ik straks weer verder kan praten. En wat dingen kan uitleggen hier aan deze vette omgeving. Hier hebben we één portal, die hebben we even afgesloten. Omdat hiernaast dus de meet and greet ruimte zit. Maar dat is wel echt super tof. Ik zal jullie even de ruimte laten zien hier. Even door de... Marvin dacht eerst dat het de Nether portal was van Minecraft.
Maar een nette portal ziet er paars uit. Dit is een groene portal. Maar goed, dit is dus de meet and greet ruimte. Ja, het lijkt op Minecraft omdat je die blokken ziet. Omdat het vierkant is, zeg maar. Maar ik heb nog nooit zo'n portal gezien in Minecraft. Wel in zo'n andere game. Ik weet niet even niet meer hoe die heet. Daar kan je ook allemaal portals maken. Maar goed, dat heb ik volgens mij maar één keer gespeeld. En dat was lang geleden. Maar we hebben echt een super mooie ruimte hier zo. En we gaan beginnen met de meet and greet. Marion heeft de timelapse hier aanstaan. Dus, let's go! Samen met Piet. Jesse. Kijk, en Jesse, die is, als deze vlog online komt, 11 jaar geworden. En dat is op welke datum? Dat is dan 12 september. Ja. Toch? Ja. 11 september. 12 september. 12 september, Jesse is jarig. Gefeliciteer hem eventjes in de reacties. Hey! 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 Hele bijzondere partypopper dit, dames en heren. Hoi, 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 daar komt ie. Hey! Wat krijg je als je een meet and greet houdt in Limburg? Maar één ding. Limburgse fly, dames en heren. Oh, we hebben nu eventjes pauze. Hier heb ik zoveel zin in, hè. Oh, kijk dan. Heerlijk. Hier gaan we even van genieten. En hier gaan we ook van genieten. We hebben heerlijke lunch. Een 12 uurtje. 2 broodjes. Lekker broodje kroket met mosterd. Oh, dit is wel echt even genieten. En er komt nog een soepje aan. Oh, er komt ook nog een soepje aan. Ik hoop Chinese tomaatsoep. Nee, ze zijn vegetarisch soep. Oh, dat klinkt ook al goed. Ja. Kijk dan, ik heb gewoon een kaassoufflé. Oh, wat? Wil die geen koket? Nou, volgens mij geeft Pieter altijd door dat ik geen vlees eet. Dus Pieter die doet altijd voor mij dan geen vlees. Ik denk dat ik daarom de kaassoufflé heb gekregen. Dat is wel echt super lief. Maar ik hou van kaassoufflé, dus ik vind het alleen maar top. Ja, pas op dat je je mond niet verbrandt. Ja, dat is altijd zo heet, hè? Ja, de kaassoufflé kan zo heet zijn. Ik heb dit nog nooit gezien. Een bruin broodje met kaassoufflé. Ja, kom maar. 3, 2, 1! Erop. En ik heb natuurlijk de afgelopen uren, de hele ochtend en de middag, zoveel lopen praten. En aan iedereen gevraagd hoe het gaat en noem alles maar op. Dat zorgt ervoor dat mijn keel echt nog meer naar de getver is. Dus deze hoessiroop, die is zeer van harte welkom. Oh. Ik vind het zo lekker, hè. Nou, hopelijk werkt het ook. Oh, ik vind het echt heerlijk. Ik zou ook even een kopje thee voor je zetten. Dat is ook wel goed. Dat is ook wel lekker, ja. Ja. Zo, mijn stem die slaat echt elke keer over. Klopt. In allerlei tonen en zo. Als je in één keer iets wil zeggen, is het super hoog in één keer. Mm-hmm. Ja, het was ook heel grappig, want zo net iemand zegt... Jouw stem klinkt wel anders in het echt dan in de vlog. Ik zeg, ja, dit is ook niet mijn normale stem. Nee. Maar dat is niet hoe ik altijd klink. Maar weet je wat echt super leuk is? De familie Shahid Sharak. Dat was raar. De familie Sharak. Oftewel ook Shahid. En de kids die zijn onderweg. Dus ik kreeg net een filmpje van hem. Echt superleuk. Dus we gaan... Het feest zit er nog niet op. Laat ik het zo zeggen. Dus we gaan vanavond bowlen. We gaan niet zomaar bowlen. We gaan speciaal bowlen. Je hebt namelijk met dat bowlen heb je hekjes. En normaal gesproken is het met bowlen de bedoeling dat je gewoon rechtstreeks op die
kegels afgooit. Ja. Maar nu is het zo dat je hekjes hebt. En als je moet juist tegen de hekjes gooien voor extra punten. Dat is mij in ieder geval verteld. Dus ik ben heel erg benieuwd hoe dat in zijn werking gaat. En je hebt ook nog een BMX binnenbaan die ik jullie liet zien. Die we vanavond even gaan gebruiken. Dan kan je dus met een BMX en met de step op. En een trampolinepark. En dan ook nog met die kids van Sheet. Dat wordt echt super leuk. Dus ik heb er ontzettend veel zin in. Ik ook. Maar voor nu, we zijn klaar met de meet and greet van vandaag. Het is 4:30. En ik ga slapen. Dutje. Ja, ik ga op bed liggen, ik ga slapen. Ja, ik heb er ook wel zin in. Even een uurtje bonepje. Even een uurtje slapen voordat de kids van Sheet komen en dan hebben we de volgende gehaald. Oh, het was wel echt serieus superleuk hoor. Zoveel lieve mensen ontmoet. Heel veel mensen uit Maastricht die hierheen kwamen. En ook best wel wat Belgen weer. Ja, echt genoten. Was echt hartstikke gezellig. Dus voor iedereen die erbij was, shout-out naar jullie. Was echt super tof. Maar ik ga nu heel eventjes een uurtje rusten, even lekker slapen. En dan ben ik straks hopelijk weer zo goed als nieuw. En mijn keel ook, hopelijk. Oh, moly. Het onweer, dames en heren. Maar echt ziek hard. Ik vond vroeger onweer zo ongelooflijk eng, hè. Als het keihard ging onweren, dan ging ik altijd naar mijn moeder. En dan denk je, wauw. Ik vind het nu al vet. Serieus. Het is Zeus, hè. Zeus met zijn bliksemschicht in zijn hand. Deze was al wat harder. Nog steeds niet zo hard als die allereerste. Maar ja, het zul je altijd zien dat je die dan niet op beeld krijgt. Oh my god. Lekker Joey! Oh my god. Precies toen ik ging filmen ging die naar buiten. Oh my god. Nou, was wat vergeten in de auto. Oh, niet normaal. Wat een regen. Heerlijk. Heerlijk, dames en heren. Onweer, regen. Oh, lekker om in te slapen hoor, dit. Heerlijk. Ze zijn er. Hey, Luciano. Hey, maatje. Yo, Virginio. Yo, shit. Alles lekker? Ja, mijn stem is ja, die loopt hier ergens rond, denk ik. Hè? Nee? Zit me gewoon strak. Kom net uit bed. Oh, wat top hier, man. Lekker, hè? Ja, hij heeft gewoon de voetbal meegenomen. Even, ja, lekker man. We nemen het ervan. Hey! Zo mooi. Joh, het heeft geregend, jongen, niet normaal. Het is nat overal. Ja, dat doet regen. Het is niet als wij, hè? Zo. Nou, ik kom even naar beneden. Hey, Luciano! Lelijkert! Hey, Lelijkert! Oh mijn god, doe ze het raam open. Hey, Lelijkert, zegt hij. Oh jee, joh. Hey, je hebt de nieuwe tas binnen. Ja. Nice, vind je hem leuk? Jan heeft hem ook aan. Oh, vet. Oh, nice. Hey, je hebt mijn hoodie aan. Ja, ik had koud. Hey, buurvrouw, is daar beneden? Goed. Goed. Ik moet oppassen dat ik niet die wolvenspin in mijn nek heb. Want ik... Ik voel allemaal spinnenwebben. Kijk, zit hier allemaal spinnenwebben hierboven. En ja, die ene spin, dames en heren, die wolfspin of zo, die nu voorkomt. Ja, dat is wel een dingetje, hoor. Is hij gewoon op zijn sokken over het gras. Hé, hey, Lelijkert. Maat, kijk nou wat je doet. Ja, hij gaat op sokken. Ja, nu heeft hij zijn sokken uit. Dan nu is hij sokken nat. Oh my god. Die Luciano is er ook eentje hoor. Niet normaal. In ieder geval, aangezien we hier op het landbouwpark staan, dacht ik van hoe leuk zou het zijn om Sheet en de kids uit te nodigen om hier langs te komen, om gewoon lekker ook te blijven slapen en te chillen. Dus zij zitten letterlijk nu in het huisje naast ons, echt super gezellig. En vanavond gaan we dus al die activiteiten doen, ook met de kids. Samantha kon er helaas niet bij zijn, want Samantha die heeft morgen een baby shower. Maar hallo. Hey, Lelijkert. Moet ik naar jou toe komen? Waarom? Hé, hey, wat sla je op mijn bil? Ga jij naar Luciano roepen daar? Hé, hey, Luciano! Luciano! Lelijkert! Lelijkert! Oh, hij is al beneden. Wat hebben jullie met het woord lelijkert? Is dat een nieuw woordje? Ja. Oké, maar vind je me echt zo'n lelijkert dan? Nee, ik zei tegen Luciano. Oh, oké. Hé, lelijkert! Oh, gaat hij op blote voeten?
Kom je naar boven, Luciano? Ja. Oké. Okay. Ja, moet ik verstoppen? Of ga jij even stoppen? Ja. Tikken? Oh, ga ik onder het bed. Ik ben me aan het verstoppen onder de deken. Hij ziet me niet, oh mijn god. Luciano! Oh, hij is buiten. Luciano! Hey! Kom je naar boven? Ja! Kom maar naar boven! Ik ben daar boven! Ja, kom maar naar boven! Kom maar zoeken! Wacht, ja, ik ga op je wachten. Oké, okay, dan komt hij. Ik ga hier weer onder de dekens liggen. Oké, okay, daar komt hij. Ik ben benieuwd of hij het nu doet. Jij zag mij niet, hè? Nee, jij zag mij niet. Hé, hey, hoe is het, lelijkert? Is dat jullie nieuwe woordje? Ja, kijk. Hier voor de Porsche. Ja. Hij was de weg kwijt. Wie? Wij. Waren jullie de weg kwijt? Ja. En toen? En daar was de weg. Ja. En toen had je de weg gevonden? Hier was Enzo. Hier was Enzo. En kom. En wie zit daar dan? Hé. Hey. Kom hier dan, hè? Stapelbedkamer. Ja, er is ook een stapelbedkamer. Kom, Enzo. Ga nu naar mijn babykamer. Kom. Gaan we naar jouw babykamer? Ja. Oh, hier de babykamer. Hier. Oh, ik ga nu verstoppen, ja? Voor Milana. Ga jij daar verstoppen? Ja. Ga er maar snel in. Ja. Ga maar snel erin. Kijk, goed zo. Snel verstoppen. Oké, stil zijn, hè? Waar zit je? Zit je hier? Stil zijn, hè? Ja. Doe maar dicht. Oké, okay. Ik ga Milana en Virginio laten komen, oké? Okay? Ja. Virginio! Ja? Milana! Ja. Kom eens zoeken. Ga maar Luciano zoeken. Ga maar zoeken waar die is. Ik zal het niet weten. Nou, Virginio weet niet waar Luciano is. Ook niet. Hier. Oh, ik hoor een geluidje, geloof ik. Luciano? Hey. Je maakt gewoon harde geluidjes. Ja, goed, hè? Goed, hè? Nou, een hele goede verstopplek. Kan je mij daar tillen? Nee, dat kan je toch zelf wel. Dat kan wel. Huppa. Je bent een grote jongen, dat is toch al veel te lang geleden dat je daarin hebt gezeten? Ja. Ja. Ik was nog wel. Kijk, dan zit je nu in het droomhuis. Hier kan je ook in. Het is een beetje heel klein. Kijk, het is gewoon een raampje. Kan je hier slapen? Nee, ik ga maar. Ik doe de kamer dicht. Kamer dicht? Ja. Deur dicht? Milana niet erin kan. Oh. Zodat Milana niet erin kan. Easy. Moet ik even jouw lui even schonen? Nee? Ik heb hem zo'n speelpaar gelaten. Wat zei je? En mijn papa heeft een dikke poen gelaten. Heeft papa dikke poep het gelaten? Ja. Wanneer? In de auto onderweg. Echt waar? Ja. Zeg maar tegen papa, vieze stinkert. Zeg maar, papa, vieze stinkert. En jij? Zeg maar tegen papa. Vieze stinkert. Hé, hey, Saïd. Hoor wat hij zegt. Vieze stinkert. Ja, weet je waarom? Je hebt een scheet gelaten in de auto. En Milana ook. Een goede scheet. Dus Shahid, of een Shahid. Ja, dat is een kleine Shahid. Hij zei, papa heeft scheet gelaten in de auto. Vieze poepert, zei hij. Ik zeg, zeg maar, vieze stinkend. Hoe is het? Lekker. Oh, lekker hoor. Ja, ik ben een heel ander persoon met je stem, hè? Ja, ik zei het tegen haar. Bizar, man. Dat is echt niet normaal. Het wordt ook steeds erger. Dus ja. Ik ben echt benieuwd naar vanavond. We gaan nog bowlen, allemaal leuke dingen doen. Oh, ja, dat moet je een lekker kopje thee met honing. Ja, ik heb al een halve hoessiroppot op. Noem alles maar op. Dus echt niet normaal. Maar goed. En een stophuisje dus, man. Ja, sick, hè? Echt? En hiernaast ook. Echt top. Ja, dus allemaal als je met sokken nou naar de buren gaat. Echt top. Ja, ik ga weer even een nieuwe hoessirooplepel nemen, dames en heren. Oi, oi, oi. Je mag dit 3 of 4 keer per dag of zo. 3 tot 4 maal gebruiken. 2 theelepels. Nou, prima. Gaat ie. Lekker. Ja, dit is zo lekker. Lekker. Wil ik een beetje? Nee. Nee? Nee, toch niet.
ziek. Ik ben toch niet ziek? Ik heb wel dorst. Je dorst? Ja. Zal ik dan wat drinken voor je pakken? Ja. Doe de koelkast maar open daar. Ja, dat is de koelkast. Zie je wat lekkers? Ja. Vind je die lekker? Ja. Zal ik ook iets hebben? Ga maar naar papa. Vraag maar papa, mag ik deze? Ga. Kom. Oh, eerst even naar papa. Zeg maar, vieze stinkert, mag ik deze? Vieze stinkert? En sla maar op zijn bil. Oh, hij liet weer een poepet. Dus we zitten hier even wat lekkere dingen op tafel te zetten. Komt dus Jano in één keer vanuit de andere, van dat huisje hiernaast met zijn stoel. Hier is nog een kamer. Kijk maar. Nog een kamer. Gaat hij er nog een halen? Oh, wat was dat? Wat was dat? Wat was dat? Zeg pardon of ik kom je halen. Oi, oi, oi. Dat is eigenlijk ook helemaal niet goed voor mijn keel dit, denk ik. Dat schreeuwen, maar goed. Ik ga hier achter de gordijn zitten en als hij komt... Luciano! Moet ik... Ik ga instappen! Instappen? Waar gaat het treintje heen? Nou, gaat het treintje er vandoor? Komt ie. Treintje kapot. Kapot. Luciano, kom eens hier. Deze man die heeft net als Milana altijd zijn schoenen verkeerd om aan. Even schoenen goed doen, hè? Kijk, goed zo. Deze ook erom. Pardon? Pardon. Goed zo. Luciano, wat is dit? Eikel. Een fluiten. Wat is dat? Dan kun je een fluiten. Maar hoe heet dat? Kan je dat? Luciano. Zo mooi als hij dat zegt. Wat was dat? Wat was dat? Wat was dat? Een dikke boenda. Dikke boenda? Wat zeg jij nou weer? Dikke boenda's. Ja, weet je wat ik van jou vind? Eikel. Je bent echt een eikel, hè? Nee, je mag dat niet zeggen. Alleen, ik mag wel zeggen hier, eikel. Maar dan bedoel ik dus niet dat jij een eikel bent, maar dan zeg ik gewoon hier, eikel. Nee, daar moet je dus niet op fluiten. Je moet fluiten op dit. Kijk, dat hoedje wat hij heeft. Zie je dit hoedje? Kijk toch. Hij ging daar. Wat is er? Zeik nou. Ging niet glijden? Kijk hoe raar, er zit een hele rare knik in. Oh ja, ik zie het ja. Oh ja, er zit een hele nare knik in. Kijk dan. Wat een gekke glijbaan eigenlijk. Yo! Yo! Ook van de een naar de ander. Ongelooflijk. Papa gaat ook. Hey! Nou, dit is wel echt in ieder geval geniaal, dames en heren. Dat het nu gewoon weer zonnetje schijnt, mooi weer is. En we gewoon nu serieus in de achtertuin hier een speeltuin hebben. Dit is echt ziek. Deze speeltuin zit dus gewoon privé bij 1, 2, 3, 4, 5 van deze huisjes. Dus je deelt dit speeltuintje met 5 mensen hier. Dat is echt sick. Dat is echt niet normaal. Gaat het goed komen? Nee. Nee? Jawel, ga op. Kom. Nee. Dat is makkelijk. Ja, dat vroeger ook een tijd, hè, dit. Zo grijnen. Ja. Dat is zo leuk. Oh, zo, de bank is niet... Wil die lukken, prinses? Oh, wat gebeurt hier? Gaat hij goed? Kom maar, hey Luciano. Hij struikelt over mijn voet. Oh. Hey, je hebt het gered. Hier, eikel. Hier, eikel. Kijk dan, Luciano. Luciano, kijk. Hij is heel voorzichtig. Ja, was heel voorzichtig. Maar als ik het hard doe, ben ik zo hard gevallen. Nu achter. Ja. Jij doet hem voor, dat kan ik weer niet. Kan je hem ook achter? Zo, er zijn niet veel eikels gevallen. Ja. Zo net viel er ook een eikel. Nog, hè? Die eikel. Zo net. Zo. Dit is zijn viel die voor. Ah, die was nice. Die was nice. Dat was beter. We hebben een grind battle. En jij bent de jury, Virginio. Ja. Okay, gaat pap. Ja, samen met Virginio ben je de jury, oké? Okay? Nee, ik wil alleen. Nee, ga maar bij Virginio zijn. Jullie zijn de jury. Wat gebeurt hier nou weer? Oké, okay, daar komt Shahid als eerste. Let op. Shahid als eerste. 1, 2. Wat vonden we daarvan? Welk cijfer? 1 tot en met 10? 7,5.
Zo! 7,5 en 8,5. Oké. Negen. Zieke fanboy. En jij? 9,5. 9,5. Ja hoor. Nee, maar kijk, jij krijgt. Wat voor cijfer geef je mij? 100. Zei dat? Ja. 100. En papa dan? 110. Papa altijd 99. Ja, normaal. Oh. Is alweer een eikel gevallen. Gaat ie goed? Gaat ie? Ik thuis. En toen gleed je meteen uit. Oei, oei, oei. Ik wil je inzitten. 1, 2, bij de voetjes erin. Ik wil je in een luier. Heeft Luciano een luiertje om? Nee, niet dat. Nee, niet dat. Niet te hard, hè? Ik doe zachtjes, ja. Oh, oh, oh. Wil je het niet nog een keer? Oh. Hij vindt het wel leuk. Mama, ik wil weer. Milana gaat zo hoog, hè. Kijk, ik kan je wel een klein beetje hier naar me toe trekken. 1, 2, komt ie. Nee, niet naar achter. Nee, heel zachtjes, ja. Komt ie, 1, 2. Oei. En dan pak ik je vast. Ik pak je vast en dan pak papa je vast. En dan pak ik je vast. Huh? En dan pak papa je vast. 1, 2. Nee. En pak ik je weer vast. Boogie, boogie. Boogie, boogie. 1, 2. Papa. 1, 2. Boogie. 1, 2. Wow! Stop! Ben je klaar? 1, 2, oei! Jij gaat veel te hoog, joh. Is weer een eikel gevallen. Luciano, kijk! Luciano! Hij rent keihard weg. Er zit helemaal geen water in. Papa, maak maar een grapje. Wow. Hey, Apie. Zo, er zit hier een... Er zit, zo, gaat hij daar serieus vanaf? Oh, ik ben benieuwd, zeg je. Oh, mijn god. Moet ik helpen? Oh, hij heeft een kleedje nodig. Hey, ik ben hoog, hè, zegt hij. Ja, weet je wat het is? Luciano. Oh mijn god, die plas. Kom maar, Luciano, kom maar. Luciano, niet komen. Durf je niet? Nou, hij moet een kleedje hebben. Ik kom naar je toe, ja. Shade gaat naar boven. Hij loopt weer naar beneden nu. Nou, laat maar zien hoe jullie dat doen. Oké, okay, je hebt hier dus het restaurant, daar verderop. Restaurant De Schatberg. Daar gaan we lekker eten met z'n allen. Maar eerst gaan we hier natuurlijk even in het speeltuintje een beetje klooien. Nou, ze hebben echt hele leuke dingen daar ook. Dat ga ik straks met Sheet doen. Wordt echt, echt lachen. Lukt het? Glijdt hij niet? Het is te zacht. Kom jullie dan? Volgens mij... Het is om te janken, zegt hij. Volgens mij is die glijbaan niet echt glad. Maar het komt omdat ze te zwaar zijn, volgens mij. Ja? Ga jij het dan ook proberen? Eerst kijken hoe dat gaat. Pas op, hier zit een plas. Een diepe? Ja, dat nou, weet ik niet. Maar ik zou er niet in gaan als ik jou was. Dat ging nog maar net goed. Oei, oei, oei. Jawel, heel ver weer. Zou ik eens proberen keihard te gaan? Maar misschien moet je een zak erin zitten. Ja, je moet met je schoenen erin. Ja, doe er dan twee. Ja, kun je op jou. Hey, Luciano.
Ja, ik kom eraan. Ik heb die plas dan. Ah! Hop! Oh, kom hier bij! Oh my fucking god. Nee, Luciano! Oh mijn god, hé. Nee, maat. Je moet het zo meteen zien. Echt. Nou, dan kom eens hoor. Heb je broek uit? Oh, dit leek net dat je in je boxershorts stond. Nee, ik heb gewoon een korte broek aan. En ik spring even. Oh, dat kan ik ook. Oeh. Wat ga je doen dan, Luciano? Ga je van de glijbaan af? Op die gele? Oké, okay, nou, Luciano gaat van deze glijbaan. Ik ben benieuwd. Nou, daar gaat hij, dames en heren. Daar gaat hij. Hey! Oh. Oh mijn god, nu is zijn schoen helemaal nat. Nee, maat! Oh mijn god. Gaan jullie ook van deze af? Hij loopt nu ook gewoon op zijn blote voeten. Ik moet er slapen bij jou, hoor. Nou, daar gaat Milana. Zo. Vol in de modder. In de mudder? Hé, hey, joh. Nou, nu gaat Luciano. Lekker matje. Ah, oei, oei, oei. Nou, voorzichtig samen spelen. Ik wil eraf. Wil je eraf? Oké, okay, stop maar, Virginio. Virginio, stop maar. Als iemand af wil, dan moet je hem eraf laten gaan. Kijk wat. Kijk wat deze man aan het doen is. Is het zwaar? Is het zo zwaar? Maat, je moet echt gestrekt, zeg maar. En dan krijg je al die kracht en dan trekt hij mee omhoog. Oh mijn god. Maar je gewoon los had niet. Kijk naar Luciano. Oh mijn god. Ja, jullie mogen ons de beurt. Komt helemaal goed. Ja. Nee, je moet hem strekken armen. Gestrekte armen. Ja, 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 raar dingen, raar doen pijn, hè, ja. Dames en heren, we hebben het eten besteld en het is binnengekomen. Ik heb een lekker kippetje, 400 gram kip. Oh, het ziet er zo goed uit. Dat kokpresentator moet er worden. 400 gram, ja, wie zegt dat, hè? Ja, ja, het is gewoon een lekker kippetje. Ja, ik zeg het. En wat heb jij? Frikandel. Ik heb 250 milliliter maandsoep. 18 balletjes erin. Een beetje peterselie. Dat is toch lekker, joh. Nou, Mario heeft een veggie burger. Nee. Nee, eet smakelijk. Jij ook. Zo. Wat is voor grote frikandel dan? Is het een grote? Oh, een gast. Ja, de harde hele kleine frikandel. Hou gebeuren. Het is wel een hele grote frikandel, hè? Laat hem eens zien, Luciano. Zo! Nou, we gaan even lekker eten. Oké, dames en heren, we hebben heerlijk gegeten. En dit wordt nog wel een dingetje, want meestal als ik heb gegeten en ik ga daarna trampoline springen, dan gaat het heel snel omhoog. Maar goed, we zijn in ieder geval hier weer bij het Fun & Entertainment Center 7e. En hier was natuurlijk ook de meet and greet vandaag. Dus laten we even naar binnen gaan. En de winkel is net gesloten trouwens, want de winkel die was tot 8 uur vanavond open. Je ziet ze al lekker steppen, die kinderen hier naar binnen. Hier is dus de winkel net dicht gegaan. Maar we gaan nu naar het trampolinepark. En dan gaan we ook naar het BMX gedeelte. En we gaan nog bowlen. Wordt echt superleuk. Kijk. Hoppakee. Oh, sick. Hoppa. Hey. Kijk die shade. Dames en heren, we zijn op dit moment dus in het indoor park. Hey, maatje, wat ga je doen? Ga je dat ook doen? Ga je steppen? Wel voorzichtig, hè? En inderdaad even een helmpje op. Zo, die is gek, joh. Ja, dat is Ed Sheeran, die is gek. Wel voorzichtig, hè, maatje? Hey, kijk hem gaan. Hoppakee. Ed Sheeran. Kijk ze. Ja, dit is moeilijker dan je denkt, hoor, dit parcours. Kijk, Luciano, wat een baas. Kijk hem.
Oh mijn god. Hey. Nou, daar gaat ze niet hoor. Hey. Nou, dit is wel dik hoor. Zo, die Saïd die gaat ervoor hoor. Oh, gruwelijk. Echt gruwelijk. Zo. Lekker Luciano. Goed zo jongen. En door. Hoppa. Zo, kijk hem. Wat? Goed zo jongen. Hoppa. Zo, echt knap hoor. Oké, we zijn niet meer met een klein groepje. Er zijn meerdere mensen bijgekomen. Jesse is erbij gekomen. Wouter is erbij gekomen. Yo. En we hebben nog twee andere guys, wat echt wel sick is. Ik weet niet wat zijn naam is, maar ik wil hem er wel credits voor geven. Hoe heet die wereldrecordhouder? Ernest. Ernest. Er is dus zo'n guy die slaapt nu bij Jesse. Ernest is dat. En Ernest die heeft serieus wereldkampioenschap meeste flips in één sprong op zijn naam staan. Een week geleden heeft hij dat gedaan? Ja, een week geleden ongeveer, ja. Hij heeft 9 backflips of frontflips. Backflips, ja. Hij heeft 9 backflips achter elkaar gedaan en toen landde hij hem. Ja. Ja, dat is insane. Dat is niet normaal. Dus die guys die zijn hier ook in het trampolinepark. Er staat daar ook nog een andere guy uit Zweden of zo. In Zwitserland. Ja, ook supergoed. Ook insane goed, ja. Ja, niet normaal. Hij heeft wereldkampioenschap gewonnen en Ernest heeft wereldrecord van meeste flips. Ja, sick. Ja. Dat is niet normaal. Dus die zijn ook even langsgekomen. Die komen natuurlijk uit Limburg. Dus hè, Limburgse fly. Ja. Heb je wederom niet meegenomen. Nee, maar ik hoorde dat jij fly van mij had. Ja, ik heb zoveel fly gekregen. Ik zei tegen Jesse, een stukje fly wil, moet je bij mij zijn. Ik ben de man van de fly vandaag. Maar goed, we gaan hier dus even wat lol maken. En we gaan gewoon lekker steppen. En we gaan van alles doen hier met een helm op. Want dat is verplicht sowieso. Ga lekker hoor, Milana. Ga je met je elektrische step. Niemand neemt zijn step mee behalve Shade. Een elektrische step. Kijk Luciano ook met dat helmpje. Zo schattig. Kijk hem gaan. Oh my god. Hij gaat echt ziek hard, die Shade. Dat is niet normaal. Oh my god. Die guy gaat zo hard. Oh my god. Die Shade is niet normaal. Hey, het helm op. Je mag niet zo helpen. Oké, dan gaan we. Moeilijk hoor. Het gaat echt hard. Ja. Het gaat echt hard. Het is wel moeilijk hoor, deze bocht. Oh my god. Dit is echt leuk hè, ja. Het is gewoon echt een minibaantje. Vet. Klopt, maar hierdoor krijg je het echt wel goed onder de controle. En ik vind het zo ziek als het jaar al gaat. Ja. Oh. Ja, dit is druk chaos. Ja. Dit is mooi. Ben je lekker aan het springen, maatje? Wat ga je doen? Oh joh, gek. Oh. Gaat die goed of kom je net met je hoofd tegen je knie? Nou, ik denk... Ja, hij schrok een beetje, dat was het. Dat was het. Nou, wel voorzichtig doen, hè? Hé, hey, je skitter commit, hè, die jongen. Echt niet normaal. Die Luciano, als iemand alles durft, dan is Luciano het wel. Dat is echt, hij denkt ook niet na, hij springt gewoon. En als je dan op het punt staat van Luciano, en dan is hij al gesprongen. Hey, heb je ook wel laten zien aan Jesse? Nee? Ja, Jesse, Milana wil heel graag even wat aan jou, ja, laten zien. Want Milana, die kent jou, maar die heeft jou nog nooit in het echt gezien. En ze vindt je eigenlijk wel een beetje knap. Oh. Ze zei ook toen jij daar zat bij het restaurant, toen ging jij zitten en toen zat Milana zo en die zei: hey, Jesse. Oh, waarom heb ik dat niet gehoord? Nu word ik zenuwachtig. Dus, maar ja, dat vindt ze natuurlijk een beetje spannend. Ja, maar... Oké, Milana, Jesse gaat kijken. Laat maar zien. Dit staat hier, hè? Hey! Zal Jesse er nu eentje aan jou laten zien, Milana? Oh! Kan jij dat ook? Nou, één ding weet ik zeker. Die kinderen gaan lekker slapen vanavond. Zo, ja, dat is wel echt even fijn, hè? Na het eten even die energie eruit. Ik zal meteen vragen als ze klaar zijn van, willen we zwemmen? Kijk, dat ze wel zeggen. Ze willen de hele tijd zwemmen, toch? Ja, klopt. Ze hebben de hele tijd gezegd, willen zwemmen, willen zwemmen, willen zwemmen. Maar we zeiden al, we gaan naar het trampolinepark. Dus ik ben heel erg benieuwd inderdaad of ze straks... Zo! Ik wist niet dat jij er kon. Ja. Ik wist niet dat je hier kon. Oh my god. Ja, dat was sick. Dat was echt een vette truc. Eerlijk is eerlijk. Hey!
Check deze guy. Ja, dit is dus die guy die 9 backflips achter elkaar heeft. En gewoon dus letterlijk een Guinness World Record op zijn naam heeft staan. Oké, so you gotta tell my viewers, what's the name? Radial Flips on YouTube. Oké, jullie kunnen waarschijnlijk wel horen dat hij uit Londen komt. Dat accent is echt heel erg. Maar dit is een andere guy, die heeft dus wereldkampioenschap gewonnen. Ik weet niet in wat, maar ik ga het straks vragen aan Jesse. Maar deze gasten, die laten het ook lijken alsof het niks is. Het is echt insane. Oh my god. Oh my god. Hij deed gewoon even 3 salto's achterover. You won the world championship or something? First with freestyle trampoline. Freestyle trampoline. So you gotta make a combination of tricks and then they give you points and then you won. Sick. Nice. Oké, dus hij is eerste geworden in freestyle en tricks allemaal gecombineerd en dan krijg je punten. En yes, wat heb jij gewonnen? Heb je ooit iets gewonnen in de trampoline springen? Noem even je titels op. Dan noem ik ook mijn titels op. Ik heb 's werelds eerste dingen gedaan. En dat is? Toen ik begon in 2017 deed ik combo's die nog nooit hadden gedaan. Ja, dat is wel waar. Zeg maar, toen ik mijn eerste 4 deed, waren er misschien 3 andere players die 4 salto's sprongen. Zeg maar. 4 keer op de kop in de lucht. Ja. Misschien wat meer een turn en zo, maar was freestyle trampoline. Ja. Maar dat level is zo hard omhoog gegaan. Ja, in 2016 was 4 flips het meeste en nu doet hij 9. Ja, 9 flips. Heb jij dat stukje beeld wat ik kan laten zien in de vlog van de mensen? Ja. Oké, daar gaat hij. Insane. Het is echt ziek. Hey Saïd, kom, wij gaan nu. Ja, Milano. Deze trampolines, dit zijn geen normale trampolines. Dit zijn professionele trampolines die veel meer vering geven. Dus je hoeft echt maar heel weinig moeite te doen om een flip te maken, zeg maar. Dus je hebt veel meer airtime. Ja, ziek hoor. Weet je wat mijn beste truc is? Die heet zo op je rug land zo. Ik heb hier op mijn rug gedurfd. Ik heb een leuke challenge voor Hier, leuke challenge, let op. Zeg maar hier tegen die muur rennen en kijken wie de hoogste kan rennen. Zo. Zo die muur. Oeh. Goeie joh. Dat kan ik überhaupt al niet, denk ik. Ik probeer het eens. Ik ga proberen hoe hoog je komt. Dit is eng, joh. Ik zweer het. Nou, Saïd. Ja. Oh. If I ask you, you can go to the top, right? I'll give it a try. Okay, ja, ga proberen helemaal naar de top te gaan. Watch out for your head. Dat kan ik ook. Oei, yo. Go to the top. Echt ziek hoor. Dat is niet normaal. Oké, nu gaat deze guy ook wat verder. Hij doet het zonder baan. Mooi joh, zo easy. Zo hoog. Zo hoofd.
Oh, coins. I hear coins. Boy, yo. Oh my god. Nice. Ja, dat krijg je dus als je allebei een wereldtitel hebt. Ja, ziek hoor. Ja. En nu komt Jesse zonder wereldtitel. Kom op, Jesse. Je krijgt van mij de wereldtitel als je dit redt. Kom op, Jesse. Ja, kom op. Die neus van op. Kom op. Kom op. Nee, kom op. Kom op. Yes, kom op. Gast, kom op, jij kan dit. Je krijgt van mij mee. Aan de kant, kom op. Kom op, kom op, kom op. Oh, oké. Okay. Sexy boy. Oh, fire. Oh, yes, papi. Come on. Kom op, Jesse. Hoger, hoger. Ja, dat is mooi. Serieus, wat deze gasten kunnen, is niet normaal. Ja, het is dat ik morgen nog een meet and greet heb, maar... Ja, dat is boven. Wow, inderdaad. Mooi, gast. Ja. Kijk, dit is wel echt zo van... dit is performed by professionals. Ja, please precies. Do not attempt this stunt. Nou, ik denk dat echt bijna niemand daar komt. Dus je kan het proberen, maar het gaat toch niet lukken. Nee, dat gaat niet lukken. Milana, probeer naar boven maar te komen. Kijk. Kom maar. Maar dit is echt een zieke trampoline. Ja, vet. We kunnen wel gewoon vanaf hier naar opspringen. Toen dan? Hé, hey, Shahid, ik heb een nieuwe uitdaging. Kom erbij. Ik heb een nieuwe challenge, ja? Die ga jij wel eens goed doen. Nee. Wat we nu gaan doen, we gaan precies doen wat Virginio doet. Als je springt, dan moet je dus met je voeten precies al goed lopen. Als je, ja? Gewoon op dat ding. Ik ga wel eerst, oké? Okay? Eerst lager dan over. Oké, okay. Let op. Easy. Wow. Dit zijn onze challenges. Hey, serieus, als je dit kon in 2012, dan was je wel echt een shit. Oké, okay, dan gaat het. Ja, shit. Ja, shit. Woe! Je gaat aan de kant gaan, man. Clean. Kom op, Shahid. Kom op. En hoppa. Zuur. Op ons niveau. Al die gekke dingen laten over van de rest. Hiervoor gaat hij wel lekker kapot van, ja. Maar dit is heerlijk. Ik vind het echt super, super leuk. Dit is echt... Nog eentje, nog eentje. Oh, nog eentje. Hoe vaak kan je? Oké. Nog één keer raak, één keer raak. Ja? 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 Oh, ik heb het ook bij. 7. 8, 9, 10. Ja. 10. Hi. Ja, als je niet even scheten gelaten, is niet zo fijn hier. Nee, ga weg. Kom, ga weg. Papa even scheten gelaten. Kom, ga weg. Papa even scheten gelaten. Kom. Ja, als je niet even echt een hele lik scheten gelaten. Goh, ik moet plassen. Hé, hey, ga via de brandtrap. Hier heb je de brandtrap. Ja, de wc is daarachter. Tjus. Maar we gaan via de brandtrap. Doei. Doei. Ciao! Oh, sick. Sick. Even een duw tegen de muur en dan een... Kijk, Luciano. Goed zo! Goed hè, zegt hij. Zo schattig. Goed hè? Oké, even kijken wat deze guys aan het doen zijn. Oh, ze proberen allemaal sicke flips tegen die muur. Wel echt een hele vette locatie dit hoor. Hey, kan jij wat van de trampoline op de airbag? Nee, man. Ik heb eigenlijk nog nooit gedaan. Dus ga... Nee? Ga je het ook niet proberen, wou je zeggen? En dan vanaf de trampoline naar de airbag. Woe! Natuurlijk.
Hey, natuurlijk iets van een salto of zo. Gewoon een frontflip. Dus een salto voorover. Hé, hey, kijk eens wat papa doet. Nice. Nu een gainer. Ja, dat durf ik niet met deze trampoline. Oh, die is niet goed genoeg, hè? Ja, deze trampoline, die andere trampoline, die veer ik zo ziek hoog, maar deze niet ver. En zoals ik al zei, we hebben morgen meet and greet, moet voorzichtig doen. Precies. Maar oh, dit is zo gaaf, hè, om hier lekker te spelen zo. Vooral ook met de kids van Sheet. I believe I can fly, zegt hij. I believe I can fly. Kan je dat ook? Vanaf daarboven helemaal. Oei! Ja! Dat is een serieus goeie. Ja, dat is maar. Ik word er zo op de berg. Ja! Nice! Dat was de enige die ik nog durf. Hij zag er wel nice uit. Ja, hij zag er goed uit. Ja, die was leuk. Oké, okay, dan komt Mai weer. Pas op, pas op, pas op. Zo, hey. Shirtje uit en gaan, hè. Wat zeg je? Ik ga dan naar de toren. Ga je naar de toren? Hij zei, ik ben zo moe. Oké, okay, daar gaat Mai. Kom op, Mai, let's go! Ja! Hey! Hey, lekker hoor. Wow, dat is knap. En nu van de hoge, Milana. Oké. Durf je dat? Ja. Uitkijken. Kleine boef, uitkijken. Nou, daar gaat Milana van de hoge. 1, 2. Hey, goed zo. Knap hoor. Heel knap. We zouden eigenlijk nog gaan bowlen, maar we hebben urenlang hier in het park doorgebracht. Het is nu rustig, maar ik weet niet waar de kids de energie vandaan halen. Het is bijna 22:30 in de avond. Het is dat het weekend is en dat jullie zo laat op mogen blijven. Maar als jullie naar school moesten, dan moesten jullie al lang weer naar bed. Goed, we gaan in ieder geval terug naar het huisje. Het is mooi geweest van vandaag. Ik ben mijn stem nog meer kwijtgeraakt. Dus ik denk... Het valt zelf mee. Vind je het nu meevallen? Ja. Nee, ik vind het steeds erger geworden. Ik vind het ook steeds erger geworden. Ja, wow, ik wou daarheen lopen. Dus we gaan er vandoor en dan gaan we het bowlen verplaatsen naar morgen. En daar heb ik zoveel zin in, want dat bowlen klinkt echt superleuk. Met die punten halen en zo, dat wordt echt sick. Ik heb een vraagje aan jou. Ben je moe? Ja. Maar vond je het leuk vanavond? Hij is zo moe. Gaan we naar huisje hiernaast? Ga je lekker slapen? Ja, ik ben niet moe. Zo, ik wist niet dat je zo'n grote mond had. Nou, we zijn nog even wat aan het drinken, maar het duurt niet lang. Mijn ogen vallen ook bijna dicht. Maar mijne niet. Ik zeg echt niet normaal. Virginia en Milana die kunnen nog wel wat doen, maar kijk deze ook. Ja, echt zo'n dikke pillen. Zo, ja, dat is echt lekker. Het is bijna 23:30, dus... We gaan lekker bad. Het is klaar. Ik niet. Zal ik even de outro doen en dat jullie dan de peace doen? Dikke vette peace. Ja, dan zeg ik, dames en heren, heel erg bedankt allemaal voor het kijken. Hoop dat jullie genoten. Vergeet dan niet even een blauw duimpje omhoog te doen. Vergeet ook niet te abonneren op mijn kanaal hier beneden. En zoals ik altijd zeg, dikke vette peace.